Hier in de Potmarge, midden in de stad Ljouwert, staan er allerhande fruitbjemmen. Maar even het jongerenplatform Friesland wit kwalijk hebben dat. Daarom hebben ze in kaart gebracht wat er al gewoon vergees eten te plukken is. De kaart kan online bezien worden via smartphones en tablets. Bij die kaart kun je dus eigenlijk gewoon op www.plukdestad.nl kun je inzoomen op de plaats Leeuwarden. Wanneer je dan nog verder inzoomt, zie je daar allemaal groene vlaggetjes zeg maar, verschijnen. En wanneer je dan gaat kijken naar die vlaggetjes, al die groene vlaggetjes zijn eigenlijk gewoon de bomen die aanwezig zijn. Als je er inzoomt, dan zie je, ja, dit moet de appelboom zijn. Zie je? Ja, dat zijn dus die. Oké. Nou, heel goed. Op verschillende plakken op de fruitroute komen nog informatiebordjes te staan. Met mobiele telefoons kan jeugd ook nog een speurtocht doen. Het werkt, inderdaad. De vraag is in welk seizoen groeien de peren aan een boom? En het is half april tot begin mei. Waar het vergees plukken wil, mat dus nog even geduld ha. Ljouwert is nij Utrecht de tweede ster die het meidocht om Pluk de Stad. Uiteindelijk moet het initiatief in heel Nederland nijvolging krijgen.